Het hege beroep is zowel door justitie als de verdachte onvregen. Justitie vindt de tolviercel van de rechtbank te min. En de verdachte die zei het onschuldig te wijzen. Pietje Bauma werd in maart 2010 in haar flat met een protte geweld ombracht. Nevens justitie moord met vooropzet plan. En dan moet er een hegere straf komen als de tolvier van de rechtbank. Er is 18 jaar gevangenisstraf geëist en de reden daarvoor is dat dit zo'n gruwelijke moord is geweest. Deze mevrouw heeft zoveel geleden, is zo toegetakeld dat wij hebben gemeend dat de standaardstraf van 15 jaar dat die onvoldoende recht doet aan dit vreselijke feit. Het belangrijkste bewijs binnen bloedsporen in de wenning. Maar nevens de advocaat leunt justitie te volle op dit DNA-materiaal. Het is te weinig, want je kunt niet zonder meer zeggen dat als iemand zijn bloed in een woning wordt aangetroffen, ten eerste dat hij het daar zelf heeft achtergelaten. Ten tweede dat als hij al in de woning is geweest, dat diegene dan iets te maken heeft met wat er in die woning is gebeurd. Dat zijn 3 stappen te ver in 1 keer. De verdachte ontkent alle belutsen niet. En ze verdenkt familieleden ervan haar de schuld in de squonskoven te wollen en de bloedsporen onbracht te hebben. Het Hof doet 2 weken uitspraak.